Gewoon, het is zo. Een agedist die maakt zo'n hol en heeft zijn huis. Ja. En die heeft zijn eigen woning. Maar mensen niet. Dat kan natuurlijk niet. En de mensen kunnen gewoon de huizen niet meer betalen. Ze kunnen de huren niet meer betalen. Bovendien, als ik een huurhuis heb, het is niet van mij. En mensen willen iets van zichzelf hebben. Een hagedis bouwt zijn eigen huis. Mensen kunnen ook hun eigen huis bouwen. In de hele Cariben is het heel normaal, altijd ook bij ons geweest, dat mensen hun eigen huis bouwen. En dan heb je ook iets van jezelf. Je komt naar huis toe en het is van jou. En als je ergens anders wil gaan wonen, dan verkoop je het en dan koop je ergens anders een huis. Ja, dat is het systeem. We moeten dus helpen om mensen dat ze een eigen woning krijgen. En de overheid kan dat heel makkelijk doen. Bonaire heeft heel veel terrein zat. De terreinen hoeven ook niet meer zo groot te zijn als vroeger. Want vroeger hadden we nog meer, zeg maar, terrein. Ik bedoel, was, je wil je een terrein hebben, dan krijg je rustig 2000 vierkante meter. Dat is echt niet nodig. Mensen willen op zijn minst een huis kunnen bouwen voor zichzelf en hun gezin. 400 vierkante meter, 500 vierkante meter is genoeg. Ja, dan kun je nog een beetje tuintje hebben ook. En dan krijg je je eigen plekje. Het is van jou. En dat kost helemaal niet veel geld. Dat opmeten, dat is helemaal niet duur. De notaris is niet duur. Maar omdat er dus een zwarte markt is ontstaan, omdat er tekort is, want de overheid die maakt geen kavels klaar. Dus mensen willen een woning. Dus gaan mensen betalen voor die erfpacht, een stukje erfpacht. De Nederlandse overheid heeft dat proberen op te lossen door alles lam te leggen, alles stil te leggen. Daar los je niks mee op. Daar los je niet mee op. Daar breek je het patronagesysteem niet mee. Dat betekent alleen maar dat er nu nog meer mensen zijn die een probleem hebben en zelfs niet meer die $30.000, $40.000, $50.000 kunnen betalen. Dat is het enige wat je bereikt hebt.